Frieske boeren demonstreren nu in de regio zien de stikstofmaatregels van het kabinet. Maar net alleen nog de boeren binnen van de Moon de dik op gingen. Voor Joost Mulder van Mulder Agro, Tuin en Dier uit Kolmersberg is dit een wichtige dag. We binnen het bedrijf zijn actief in de veehouderij akkerbouw, maar ja, advies en taallevering. Dus we zijn direct verbonden aan de sector. En ik heb een stelling dat het voor de sector en voor de boeren. We zijn met z'n allen een prachtig mooie groep. We zijn ontzettend gedreven. En wat er nou eigenlijk gebeurt en wat er boven de sector hangt, dat het nou lanceerd is, dat kan absoluut niet. Ik hoop dat we het steeds een beetje kennen. Het zal een hele opgave worden. Maar ik denk dat het signaal is wat jullie jouwen, dat we in gesprek willen. En we zijn gedreven, we willen aan de gang. Maar daar hebben we wat tijd en ruimte voor nodig. We vinden snel dat er wat gebeuren moet met stikstof in Nederland. Maar deze landbouw net de eerste van die er wat in de war moet. Dus we zijn als landbouw een onderdeel van de hele Nederland bij velen, we samen zeggen. Dus de landbouw kent een stukje ervan, maar ook de andere sectoren. Dus ook verkeer, ook de luchtvaart, ook de industrie die zo wat waar moeten. Mulder zocht oplossingen, maar begreep net dat de stikstofkaart van stikstofminister Van der Wal saai waat zonder enige vorm van oelis. Ik denk dat we wel stap een meidje kennen. Dus we kennen wel inderdaad als landbouw zijn een stukje van je stikstofpuzzel oplossen. Maar ik wil in gesprek en net samen klakkeloos een kaartje hoe de schutting gooien en alsjeblieft hier gaan we mee aan de gang. Nee, daar maken we mee snel nog onderzet. En ik hoop dat de provincie of de meesten die je vrijwillig verbinden, dat die ook die uitnodiging omgaan.